Eddy, de meest idiote renner die jij hebt meegemaakt in het peloton? Oh, bij mij waren het allemaal idioten. Dat was maar één renner die verstandig was. En dat was mijn ploeggenoot. Maar als je in de spiegel keek. Dan zag ik echt een knappe van het stadion. Dat was onvoorstelbaar. Nee, maar ik heb ooit meegemaakt. Dat was geen bekende renner. Willy Willems. Dat was iemand die in mijn ploeg reed. En ik reed in de Kols. Dus ik reed nooit met de groep Petto. En ik reed altijd alleen. Want dan kon je meer een duwke krijgen bergop. Zo. Allee, je kent de trucken van de voor. De groep Petto is niet goed. Bij de eerste, die rijden te snel. De groep Petto, ja, daar krijg je weinig duwkes. Je moet die laten lossen of daarvoor rijden. Maar ik liet mij lossen. Genieten van de prachtige landschap. En in die gaarspelbochten zie je renners rijden boven u. En dat was in de wedstrijd. Koerswedstrijd, Ronde van Spanje. En ik kom en ik zie Willy Willems zo een bocht of 3-4 boven mij rijden. Een minuut, 2 minuten voor mij. Wat gebeurt er? Die ziet mij komen, kijkt naar beneden, ziet mij komen. En echt waar, die draait om en die komt bij mij. Dat was niet de snuggerste van peloton. Hè. En die komt bij mij en zegt hij, ik ga met u mee rijden, zegt hij. Dus hij reed terug. Hij reed terug. Dat is echt tegen waar richting. Gebeurd. Ik zeg, tja, wat stikte jij? Wat kom je mee rijden, zegt hij. Allee, die kon toch ook gewacht hebben. Ja. Dat is een rare vogel tot en met. Ja. Phil Anderson, dat was geen simpel, die demareerde. En ik moest met mijn grote plaat en mijn 17, want ik had niet veel souplesse, moest ik mee zijn met Anderson. En Adrie van der Poel was eraf. En dan wint je de Ronde van Vlaanderen natuurlijk. Ja, Ronde van Vlaanderen als Vlaming. Ja. Dat is de heilige graal. Hè? Ja. Over die Adrie van der Poel gesproken, Joost. Zijn zoon Mathieu, gaat dat niet ook een hele grote wegrenner worden? Nou, hij heeft in ieder geval alles in zich om een heel groot coureur te worden. Maar je ziet natuurlijk wel vaker, hele goede crossers zijn natuurlijk niet hele goede wegrenners. Hè? Ik bedoel, je zag het bij Sven Nys natuurlijk ook dat ze op een gegeven moment zeiden van, nou ja, Parijs-Roubaix gaat hij wel even winnen. Hij heeft toch een aantal keren daar geprobeerd, maar het is toch weer wat anders. Maar dan denk ik wel dat de Van der Poel wel van een ander kaliber is als Sven Nys natuurlijk. We hebben weer een kostelijke avond gehad vanavond hier bij jou in het Hooghoes. Alleen de serieuze vragen die kwamen niet zo aan bod. Ik heb er wel eentje. Wat is op dit moment het verschil tussen Nederland en België wat betreft het wielrennen? Well, ik denk dat wij vooral het verschil merken dat Nederland zich vooral baseert op rondrenners. Het maken van rondrenners. En België vooral op klassieke renners. En dat is het grote verschil. Maar ik denk dat ook Nederland meer zich zou kunnen specialiseren op klassieke werk. Het type Ronde van Vlaanderen, Parijs-Roubaix. Maar het is een andere cultuur en dat is duidelijk met Zoetemelk, met Jan Janssen. Alhoewel, wij hebben ook onze rondewinnaars gehad met Merckx, Van Impe en zo meer. Maar de Nederlanders die blijken meer het gebeuren te doen van het te volgen van rondrenners. En dat is duidelijk. We hebben nu een toestemming om volgende week dinsdag 29 augustus en woensdag 30 augustus gewoon de kinderrommelmarkt te laten doorgaan. Dat zou toch ook erg geweest zijn, hè? Want het is toch langzamerhand een traditie. Er is zeker een traditie die al elke zomer plaatsvindt en waarop kinderen zich ook richten. Die zeggen van, we kunnen een lekker vakantiegeldje beuren of een centje beuren. We kunnen de zolders even opruimen. En ouders zeggen ook, neem alle rommel maar mee, want weg is weg en word jij alleen maar beter van. We zijn altijd gewend om de kinderrommelmarkt in de binnenstad te doen. Is ook ten genoegen van alle winkeliers. Die zeggen, er komen meer mensen op af. Het marktplein was door de bouwperikelen niet beschikbaar. Plus het feit dat wij in de binnenstad met een melding van een evenement moesten we naar buiten toe. Mochten we niet in de binnenstad zitten. Dus we hebben nu voor het Hagenpark gekozen. En dat is op zich een mooie verharde locatie. 75 kinderen kunnen hier uitstallen. En dat is wel het maximum. Het is puur een kinderrommelmarkt. Wij weren ook handelaren en wij weren ook volwassenen. Kinderen moeten achter hun kraam staan. Moeder kan er natuurlijk bij staan om even een toezicht te houden. Maar het is de kinderen moeten hun zaken verkopen. Dat is de bedoeling. Wij lopen daar eigenlijk de hele dag hier rond en houden ook toezicht op dat soort zaken. Dat we geen commerciële handel willen. Het is voor de kinderen en daar proberen we ook ons op te richten. Wanneer kunnen kinderen hier beginnen op te bouwen? Ze kunnen 's morgens om 7 uur hier zich melden bij ons en dan krijgen ze hun plaats toegewezen en dan kunnen ze de plaats inrichten. En om 9 uur moeten alle auto's weg zijn en dan begint de kinderrommelmarkt en die duurt dan tot 12 uur, beide dagen. Dinsdag 22 augustus keert de NS41, de romruchte Blauwe Engel, voor een aantal weken terug naar Almelo. De trein is het begindecor van Het Verzet Kraakt,
de grootste bankroof aller tijden. Leuwik, u bent een van de machinisten geweest die vroeger op deze trein reed, klopt dat? Dat klopt. En hoe was dat om op die trein te rijden? Plezier en ja. En ja, ik vond dat mooi. Hier komt de trein Almelo binnen. Aan belangstelling geen gebrek, trouwens ook niet voor de voorstelling. Er zijn al meer dan 12.000 kaarten verkocht. De première van Het Verzet Kraakt is op dinsdag 29 augustus. Jongens, jongens, zoals jongens gewoon jongens zijn. En dat dan 4 keer. Ik ben suppost van het Stadsmuseum. Maar ik ben ook een van de spelers in het ensemble van Het Verzet Kraakt. Dus ik zit hier met 2 functies tegelijk. In het begin was er nog niet zoveel belangstelling voor, omdat men het nog niet wist. Maar tegenwoordig komen heel veel mensen speciaal voor deze tentoonstelling naar het Stadsmuseum.
Onder andere ook omdat het momenteel ook op zondag open is. Daarvoor was dat niet. En in het begin dachten we, nou, dat wordt niks op zondag. Maar dat valt heel erg mee, want we trekken daar behoorlijk veel extra bezoekers mee. De reacties zijn heel erg positief. Men vindt het heel indrukwekkend wat hier allemaal te zien is. Dat geldt ook trouwens voor die andere 5 tentoonstellingen in musea in de regio. Maar men is heel positief. Ook uit omliggende gemeenten en eigenlijk behoorlijk veel uit hele andere streken van Nederland. Want er zijn natuurlijk veel mensen hier, vooral nu in deze tijd, die vakantie vieren. Die horen dan dat er in het Stadsmuseum iets te doen is. Dus we krijgen mensen vanuit Friesland en uit Amsterdam en zo. Heel veel uit het westen en ook wel uit Brabant en Limburg. Dat is heel leuk om te horen. Maar ook de regio is goed vertegenwoordigd. Dat zien we aan het gastenboek. Ja, dat is de zus van en zus. Nee, misschien altijd een keer. Ik speel Leonard Tripp in... musical. Je mag het geloof ik geen musical noemen, maar voor het gemak dan maar even. Leonard Tripp was de oude directeur van de Nederlandse Bank. En het schijnt dat hij uiteindelijk de tip heeft gegeven aan het verzet dat hier dus heel veel geld in Almelo neergelegd was door de Duitsers. En verder ben ik ook de heer Van Schoten, die boven de bank woonde met zijn familie. En ik ben ook nog een keertje, geloof ik, een pastoor in een lijkkist. Maar dat is een heel ander verhaal. Verloskundige Astrid Schelvis fietst in haar vrije tijd bij de Almeloze Toervereniging Ruiten 3. Maar niet alleen voor haar eigen plezier, er zit ook een bijzonder kantje aan. Samen met collega Tamara ten Brinke beklimt ze in september de Mont Ventoux. En ze laten zich sponsoren voor Make a Memory. Zij zijn een stichting die foto's maken van kinderen die overlijden of overleden zijn. En dat doe ik uit hoofde van mijn functie. Ik ben klinisch verloskundige in het ziekenhuis. Heel af en toe komen ze tegen dat een kind rondom de bevalling overlijdt. En op dat moment hebben de ouders echt wel wat anders aan hun hoofd. En dan bellen Astrid of haar collega Tamara Make a Memory. Zij sturen een professionele fotograaf en die doet in vrije tijd als vrijwilliger maakt hij een reportage. Zij sturen dan later een dvd en een album op naar die mensen. En we merken dat dat altijd een enorme dierbare plek inneemt in het leven van die mensen. We gaan met 2 mensen samen de Mont Ventoux op. Samen met nog een hele bus met mensen die ook voor ditzelfde doel gaan fietsen. Maar zij is een collega van mij, ook een verloskundige, Tamara. Toen waren we een beetje aan het brainstormen over hoe we dan geld konden verzamelen. Het kwam zo terloops te sprake tijdens een gesprek met Astrid. Ook tijdens een dinertje trouwens. En toen vertelde ze dat ze daar thuis al een keertje had gedaan voor een paar personen om daar geld voor in te zamelen voor dat benefiet doel. En toen heb ik het idee geopperd om dat gewoon bij mij bij op de proef te doen. Zodat de impact en de opbrengst van de avond gewoon veel groter zou kunnen zijn. Ten behoeve van de kinderen en de ouders. Daar kunnen mensen zich nog voor inschrijven. We hebben nog een paar mooie plekjes over. Tamara en ik zullen onder andere de bediening op onze schouders nemen. Maar we hebben koks, we hebben nog meer bediening. Allemaal vrijwilligers. En voor €57,50 kunnen mensen een volledige maaltijd verwachten met een drankje. En een beetje vertier. En een beetje vertier. Ja, dat verklap ik nog niet helemaal. In de bus van Bussum naar Naarden, voordat ik het wist. Nooit zal ik die rit vergeten, dat ik naast jou heb gezeten. Kijk ik mij aan, ik kijk jou aan, een schok en toe. Wat hebben de Almelopers met de Almelo Allee te maken? Almelopers zijn al vanaf het begin betrokken bij Almelo Allee, doordat ze wat vrijwilligerswerk doen in de organisatie van het hardloopevenement op de dag zelf. Dat was in eerste instantie redelijk vrijblijvend.
Wij hebben nu met het bestuur van de Almelo Allee afgesproken dat de Almelopers zich wat permanenter en langduriger aan de Almelo Allee gaan verbinden. En tegelijkertijd, en dat was voor ons belangrijk, hebben we daarbij de afspraak gemaakt dat het goede doel waar de Almelo Allee een deel van de opbrengst wat zij genereren aan schenkt in Almelo wordt besteed aan een goed doel waar ook de Almelopers zich druk voor maken. En dat is een doel wat zich bezighoudt met de palliatieve zorg voor kankerpatiënten. En heel specifiek wordt dat het op te richten inloophuis voor kankerpatiënten. Volgens mij zitten ze op dit moment zo'n beetje op het punt dat ze vrijwilligers moeten gaan werven en dat de zaak moet worden ingericht. Het wordt ingericht in het ziekenhuis in Almelo. En ik denk dat het in de loop van dit jaar geopend gaat worden. En de Almelopers en de Almelo Allee werken daar dus samen aan? Ja, ja, we proberen allebei onze schouders daaronder te zetten om dat initiatief van de grond te krijgen en ook daadwerkelijk aan het draaien te krijgen. Mooi. Ik ben commercieel manager bij Synthes en ik ben ook verbonden aan Almelopers. Ik ben hardloper. Ik heb de tocht 4 keer gelopen en ik ben 1 keer teamcaptain geweest van de Almelopers. Wat heeft Synthes hiermee te maken? Nou, Synthes gaat dit jaar een bus ter beschikking stellen voor de wandeltocht. Almelo heeft een fantastisch buitengebied. Er is een hele mooie wandeltocht uitgezet. En die wandeltocht die gaat gemaakt worden. Doordat wij de bus inzetten, kunnen mensen wat verder. Kan de cirkel wat groter gemaakt worden. En kunnen de mensen dan teruglopen. En anders dan zou de route gewoon beperkt zijn rondom Almelo. En mensen kunnen nu gewoon meer zien van het mooie buitengebied van Almelo. Ik heb een instapkaart voor jullie tweeën en die mag je aan iemand geven dat je denkt van, nou die zou ik graag willen motiveren om te gaan wandelen en die mag dan gratis meedoen en als reclame. Wie wil jij aanmoedigen om met de Almelo Allee op 24 september mee te lopen? Nou, dan geef ik Menno Aalvink op. Menno Aalvink is de vestigingsmanager van Synthes hier. Menno heeft er ook voor gezorgd dat alles goed komt en dat de bus straks ter beschikking staat. Menno die kan nog wel wat beweging gebruiken. En we gaan Menno dat geven. Dus ik daag Menno bij deze uit om mee te doen aan de Almelo Allee en om de wandeltocht te gaan doen. Nou, wij werden benaderd door de organisatie dat er een tentoonstelling opgezet moest worden in alle dorpen waarvan verzetstrijders afkomstig waren. En ik was contactpersoon van de heemkunde in Mariaprochie, Harbrinkhoek. En dat was de plek waar de gebroeders Vrieling vandaan kwamen. Dus vandaar dat ze ons benaderden. En je hebt dit samen met Maathuis gedaan, hè? Gerrit vooral heeft heel veel uit het heemkundearchief gehaald, daar foto's van gemaakt, wat niet echt meer mocht. En de rest hebben we op tafels, wat we dachten dat belangrijk was, op tafels neergelegd. En we hebben de beschikking over het archief van de familie Vrielink. En dat waar we nog heel erg blij mee zijn, want hoe hadden we anders aan al die foto's en spullen kunnen komen? En daar hebben we genoeg uit gevonden. Jij bent de jongste dochter van Gerard Vrielink. Destijds moest jij nog geboren worden. Wat betekent het voor jou dat hier nu deze grote tentoonstelling gehouden wordt? Nou, ik vind het wel heel belangrijk voor het geheel dat er blijvend aandacht aan geschonken wordt. Hoe was het om de man te ontmoeten die straks jouw vader gaat spelen? Nou, ik dacht het gelijk al. Toen ik je twee zag staan, dacht ik gelijk, dat is mijn vader. Ja, dat qua uiterlijk, hè. Kan jij aangeven hoe het is dat jij nu de dochter van de echte Gerard Vrielink hebt mogen kennismaken? Het is heel erg bijzonder. Ik vond het wel een beetje spannend eigenlijk. Ik had in de krant gezien wie ze was. En ik heb de brieven gelezen van haar vader, die haar vader geschreven heeft uit het kamp. En die haar vader geschreven heeft uit de gevangenis. En daar praat hij dus over kleine Betsy en over het meisje wat er nog in de buik zit. En nou, die zijn dan nu hier en die mag ik dan ontmoeten. Ik speel dan de rol en tijdens het repeteren merk je ook wel dat het dus het is een cafébaas, een heel joviaal, leuk iemand. Maar door je steeds meer te verdiepen, krijgt het toch wel iets meer lading. En dat is wel heel, heel bijzonder, ja. Sinds dat je dat allemaal hoort van het verzet kraakt, dan leeft het gewoon veel meer. Ik moet er nou veel meer aan denken en veel vaker. Je bent er zelf ook meer mee bezig. Je leest oude dingen na en brieven en zo die ik nog heb. Ik ben zelf toen die tijd wel in het kamp heb ik bezocht een keer.
Dat is wel heel ver, 450 kilometer was dat, hè? Is het hier vandaan. En dat vond ik wel heel bijzonder. En daar heb ik ook die film gezien van het kamp en dat vond ik afschuwelijk. Daar ben je echt wel even mee bezig, hoor. Dat laat je niet los in hoe dat allemaal ging en hoe die mensen behandeld werden. Maar ik vind het wel heel goed om er geweest te zijn. Denken, hier heeft hij ook overal gelopen. Dat... Ja, dan kan je het nog meer een plek geven, hè? Het gevoel. Ja, dat ik zonder vader was in het begin, dat vond ik natuurlijk helemaal niet leuk. Dat ik geen vader had, want de meesten hadden dus wel een vader. En wij dus niet. En dat vond ik heel erg. En vooral toen ik op de lagere school was, kan ik me nog herinneren dat er iets gemaakt werd voor Vaderdag. En dan mocht ik niet meedoen. Dan mocht ik de plantjes water geven of bord schoonvegen. En dat was natuurlijk stukken minder. Dan voelde je het gemis weer heel erg als kind zijnde. Ik sta hier bij de man die de rol van Hendrik Vrielink gaat vertolken. De enige van de verzetsmensen die destijds is teruggekeerd uit het concentratiekamp. Wat betekent het voor jou om in deze rol te kruipen? Ik moet zeggen dat het vrij veel voor me betekent. Ik ken het verhaal niet. Ik heb er op school ook eigenlijk nooit wat over gehoord. En sinds we hiermee bezig zijn, ben ik me er steeds meer in gaan verdiepen. Ook voordat ik wist welke rol ik ging spelen. En het is gewoon niet vanzelfsprekend om zo'n verzetsdaad te plegen. Dus ik ben heel erg benieuwd wat zijn drijfveer was. Ik hoop dat ik dat voor mezelf een beetje naar boven kan halen. Maar alleen ik hoorde het verhaal en het sprak me eigenlijk dusdanig aan dat ik zoiets had van ja, dit moet verteld worden. Ik kom zelf uit Wierden en tijdens de 4 mei herdenking gaf onze eigen burgemeester ook aan van dit verhaal moet verteld worden. En zodoende heb ik eigenlijk deze rol ook gepakt.